De wienen van de moer wetterhozen boppen de Noordzee, ten noorden van de Watereilanden. Hier filmen vanuit het Ameland. Op het Ameland en Skilge waren mensen van het strand hellen, omdat er nog meer waar op komst is. Een sportdij bij Mitsloon is staakt. Er komt een ambtelijke fusie tussen de gemeenten Dantemadiel, Dongeradeel, Verwedderadeel en Kolmeloon. De fusie is noodzakelijk om de taken op te vangen die het Rijk per 1 januari op gemeenten oerdraagt. In 2016 zullen de 4 gemeenten verder praten over een bestuurlijke fusie. Motorclub No Surrender had hem op Pinkstermanje net onder makke afspraken houden, zei burgemeester Vert Kronen van Ljouwert. De motorrieders hielden haar samelen voor een toertocht op het terrein van de Welkoop in Ljouwert. De motorclub beweert likwols dat er woltastemming wie. Van de morgen is op de hoeken Oudlandsdiek Halsmeerwaai een lading pallets met dozen van een vrachtwijntrailer uitglieden. In de dozen zitten maar nog duizenden blikjes koffiemelken. Het oponthoud had ongeveer een uur worden. Vannacht een zwakke wind vanuit het noorden, het wordt 11 graden. Morgen draait de wind naar het westen, het wordt 20 graden en er is kans op reën. Soms komt de zinnen erbij.